belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Bij een auto-ongeluk in de buurt van Krakeel op Bandabouw is vanochtend een dodelijk slachtoffer gevallen. Een auto reed om nog onbekende redenen tegen een container aan waar een nummerkantoor is gevestigd. Door de klap raakten zowel de chauffeur als de inzittende ernstig gewond. De inzittende, die op de achterbank zat, is door het ongeluk om het leven gekomen. De chauffeur is naar het ziekenhuis gebracht. Een ander ernstig auto-ongeluk vond gisteravond rond 10 uur plaats, ook op Bandabouw, dit keer ter hoogte van Daniel. 2 auto's reden met hoge snelheid tegen elkaar aan. Een van de 2 auto's raakte in de brand. De brandweer moest eraan te pas komen om de bijna volledig uitgebrande auto te blussen. Alle inzittenden zijn naar het ziekenhuis gebracht voor nader onderzoek. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço não of patrão cita. Se você quer cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você combina a bo. De afgelopen dagen is er op Curaçao uitgebreid gezocht naar een Nederlandse toerist die dinsdag was gaan wandelen in het natuurgebied rond de Christoffelberg. Hij keerde daarna niet meer terug bij zijn gezin. Zondag werd het lichaam aangetroffen. Na onderzoek werd bevestigd dat het om Daniel Dresden gaat, een 45-jarige Nederlandse toerist die op Curaçao was met zijn gezin. De politie laat weten dat hij niet door een misdrijf om het leven gekomen is. Dresden is waarschijnlijk verdwaald geraakt en is daarna uiteindelijk uitgeput overleden in het natuurgebied. De politie bedankt iedereen die de afgelopen dagen heeft meegeholpen met de uitgebreide speurtocht naar Dresden. Een voetbalwedstrijd is afgelopen weekend volledig uit de hand gelopen. De wedstrijd tussen Inter Willemstad en Victory Boys liep uit de hand toen spelers de scheidsrechters gingen aanvallen en het uiteindelijk uitmondde in een grote vechtpartij over het veld. Vandaag zullen minister Charlton Hato van Justitie en Sitre van Heijdorn van Onderwijs, Cultuur, Wetenschap en Sport om tafel zitten met de Curaçaose voetbalbond FFK. De afgelopen tijd zijn er veel incidenten geweest rond voetbal op Curaçao en de ministers willen weten hoe ze daar een einde aan kunnen maken. Gisteren is bij het voetbalveld van Muizenberg een man neergeschoten. Hij is met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Later wist de politie 4 mannen aan te houden die naar alle waarschijnlijkheid betrokken zijn bij de schietpartij. Het gaat om 4 mannen in de leeftijd tussen de 26 en 31 jaar. De politie heeft de zaak verder in onderzoek. De rechtbank op Curaçao neemt iets meer tijd om uitspraak te doen in de zaak Themis. Nu zal die op 11 augustus volgen. De zaak Themis gaat over de vermeende leider van de No Limit Soldiers, Tyson Kwant. Die werd in 2020 in Dubai aangehouden. De zaak gaat onder meer over het vervoer van drugs, het witwassen van geld en vermeende liquidaties. Iedereen van 12 jaar en ouder in de Caribische delen van het Koninkrijk kan vanaf halverwege september een herhaalprik tegen COVID halen. Dat heeft de Nederlandse minister van Volksgezondheid Ernst Kuipers bekendgemaakt. De herhaalprik kan worden gehaald vanaf 3 maanden na de laatste coronaprik of een doorgemaakte besmetting. De herhaalprik tegen corona is nodig om de bescherming tegen ernstige ziekte en sterfte op peil te houden. Ook in Nederland worden alle mensen boven de 12 opgeroepen om zich opnieuw te laten vaccineren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.